Zes graven liggen er op het Joodse begraafplak van Warkum. Waaronder het graf van de oprichter David Salomons. Een Lieds begraafplak, maar wel heel wichtig, omdat het eerste Joodse begraafplak van Friesland wie. En het is nevens de zieker Chaim Karan uit Israël ook minder Lieds dan het eruit zocht. Vroeger werden ook wel houten zerken gebruikt die vergaan zijn in de loop van die 350 jaren. Er waren ook mensen die geen geld hadden om een zerk te betalen, maar er liggen ongeveer 50 mensen begraven. Goed 200 mensen kwamen van de morgen naar Warkum voor de betinking. De gasten kwamen onder oren uit Amerika, Canada, Israël en Bolivia. Het ging om familieleden van de oprichter van het begraafplak. Onder de gasten ook opperrabijn Benjamin Jacobs uit Amsterdam. Hij had de oranje weken verskate keren stenen door de ruten gaan en werd regelmatig uitscholden. En dat kind wat mij vandaag uitscheldt, gooit over 10 jaar mijn ruiten in. En ik zwijg wat ik denk wat er 10 jaar daarna zal gebeuren. Alertheid. Maar uiteindelijk zal het Joods volk wel overleven. Maar hoe? De minnesfeer wie voor een aantal mensen niet uitnoegen wie reden om net naar de betinking te komen. Maar vergon wie het krijgt oorsom. Die kamer krijgt al. Dus ik wou juist komen om te tonen dat ik ben natuurlijk niet bang daarvoor, maar ook dat ik wil met hun, omdat ik ben zelf niet Joods opgevoed, maar ik voel me dat ik echt met hun moet samenstaan. De organisatie hier de varre bijeenkomst rekken mee houden dat de woordersmeesken met antisemitische ideeën op aankomen konen. Zo hebben we daarom vooral net te bot de publiciteit zocht. Dan moet je niet extra het vertellen, want dan trek je bepaalde personen misschien aan en daar hebben we voor gepast. We willen het gewoon hier zo klein en compact mogelijk houden en dat alles in goede banen gaat. En dat is slaggen, want de betinking is van een maand zonder incidenten verroen.